Slechts zelden zien we de beelden van binnen de muren. Dan moeten we dus gissen wat er zich afspeelt in de Wit-Russische gevangenissen. Je komt er om het geringste in. En niet zomaar weer uit. Wat gebeurt er met de mensen die worden opgepakt en meegenomen? En hoe is het om te leven achter de hoge muren van gevangenissen in Wit-Rusland? Deze beelden uit Wit-Rusland kennen we, maar deze ook. En nu dit verhaal van journalist en activist Roman Protasevich. Hier checkt hij in voor het vliegtuig van Athene naar Litouwen. Maar die vlucht werd onder druk van de Wit-Russische autoriteiten omgeleid naar Minsk, omdat er een bom aan boord zou zijn. Protasevich werd daar samen met zijn Russische vriendin gearresteerd. Zijn familie en advocaat hebben daarna geen contact meer gehad. Het enige wat de buitenwereld te zien krijgt, zijn dit soort verklaringen, naar buiten gebracht door de Wit-Russische autoriteiten. Roman, zijn handen zijn beschadigd. Zijn verklaring in gevangenschap en onder druk afgelegd. Hij is niet de eerste die gedwongen wordt dit soort verklaringen af te leggen. Velen gingen hem voor. Honderdduizenden demonstranten, journalisten, bloggers, activisten gingen het afgelopen jaar de straat op om te demonstreren tegen fraude bij de presidentsverkiezingen van augustus. Hun eis was: Lukashenko, vertrek. En Lukashenko reageerde ongekend hard en gewelddadig. Maar wie zijn de mensen die worden opgesloten? En wat gebeurt er in de gevangenissen? We proberen dichter bij de werkelijkheid te komen en gaan op zoek naar familieleden wiens geliefden vastzitten achter een van Lukashenko's muren, om van hen te horen hoe het ze daar vergaat. Wit-Rusland, het laatste land in Europa waar de doodstraf nog wordt opgelegd en uitgevoerd. Zij die nog niet berecht zijn, wachten een lang proces. Van politiebureau naar detentiecentrum, naar soms een strafkamp. Wie tijdens de protesten op straat wordt opgepakt, wordt eerst afgeleverd bij Orkestina, een beruchte gevangenis in Minsk. Berucht om de martelingen die hier plaatsvonden. Familieleden die op straat stonden te wachten, namen in augustus het gekerm en gekrijs op van de mensen die om genade smeekten. Tijdens de protesten was het er overvol. Soms zaten er wel 20 mensen in een cel voor 6 personen. Ze mochten er niet uit, sliepen op de vloer, kregen weinig te drinken. De 37-jarige Vitaly kan erover meepraten. Hij kwam in zo'n centrum terecht. I was going along the street to the metro just to take home. And suddenly, all around me, there were guys with no uniforms, with nothing. They were really aggressive. And they were just starting capturing people, beating them. I just raised my hands up and said like, I have nothing, I have no weapon, I'm just moving along the street. I spent 15 days in prison, but I spent in a lot of places. So I had to go through the center, so-called Central Minsk, Minsk police station. And then I was sent to Okrestina prison. At Okrestina it was really tough because some people were still tortured, like beaten. We had to run through the so-called corridor with the, we don't know who it was, policeman, OMON or whatever, whoever it was, but it was this corridor and people, some of them were beaten, some of them were punched just to run. We were standing against the wall with our hands up and with our legs spread widely. And I was saying, like, with a little bit turn in my head, like, the only suggestion that we have, that I have, and I think everybody will share, is just to release people who are illegally kept here.
And one of them was shouting like, who has said this? Said like, it was me. And he just came to me. He just did like this with his legs, just spread my legs even wider and started beating me with this, his truncheons. And then he put his face to my face and said like, did you understand this? I couldn't even turn my face, and I said like, okay. I'm okay now, I'm recovering, of course, but some doctors say that there is so-called post-traumatic syndrome. And for me, I cannot still comprehend why it can be happening. Why? Amnesty noemt de plek een synoniem van marteling. Vitaly kwam na 15 dagen vrij. Maar wie in Wit-Rusland een straf boven het hoofd hangt, wordt doorgestuurd naar een van de detentiecentra. En daar blijf je in voorarrest, in afwachting van je straf. Een van de gevangenen die in zo'n detentiecentrum zit, is de 28-jarige Igor. Hij zit er al bijna een jaar. Al die tijd heeft zijn vriendin Daria hem nooit in de ogen kunnen kijken. Maar vorige week mocht ze eindelijk bij hem op bezoek. Deze week zag ze hem opnieuw. Als ze in de auto naar huis zit, bellen we met haar. И, ну, очень много эмоций. Я хотя бы посмотрела, что с моим супругом все хотя бы в порядке внешне. Ну, в плане психологическом он как бы чувствует себя достаточно плохо, так сказать. У него эмоциональные качели такие. И как бы, наверное, я очень не ожидала прям вот близко так его увидеть, потому что прошел год почти с того момента, как его забрали. 172.000 leden had hij op zijn Telegram-kanaal. Volgens Wit-Russische autoriteiten werden door hem rellen georganiseerd. Ook verstoorde hij volgens de aanklacht de openbare orde. En daarom werd Igor vorig jaar juni gearresteerd. Вы знаете, в плане здоровья он не жаловался, но его очень злит тот факт, что каждый раз перед визитом адвоката либо моего свидания его раздевают догола. Проверяют все записи в его ежедневнике. Вот, не дают телевизор и не отдали прессу, на которую я его подписала, которая была, ну, в государственном каталоге в нашем белорусском. Eind december zou Igor vrijkomen, maar ze dienden een nieuwe aanklacht tegen hem in. Hij ging daarom in hongerstaking. 5 weken en 2 dagen hield hij het vol. Vriendin Daria deed mee vanuit huis. Потому что как бы отпустить они его не могут, власти Беларуси, я имею в виду. Потому что, ну, как бы они его забрали, и признать свою ошибку это не в их стиле. Признать человека невиновным это тоже не в их стиле. И я ожидаю сурового приговора. Этот приговор будет несправедливым, этот приговор будет абсурдным. 5 uur rijden van waar Igor zit, woont Daria met hun 2,5-jarige dochtertje. И он очень переживает из-за того, что пропустил столько времени из жизни дочки, моей жизни тоже. За это время мы могли многое бы сделать. А во-вторых, я не знаю, как среагирует дочка, увидев Игоря. То есть она маленькая, и то есть Игоря нельзя обнять, он сидит за стеклом. И, наверное, для дочки это будет больше стресс, нежели чем какое-то радостное событие. Igor zit al bijna een jaar vast en een datum voor zijn proces is er nog niet. Hij kan 12 jaar celstraf krijgen. Vriendin Daria vreest voor wat de Wit-Russische autoriteiten met hem van plan zijn. Eerder probeerde Igor al eens zijn polsen door te snijden. Да, конечно, сейчас продолжаются в Беларуси пытки и давление на людей, которые находятся в тюрьме. Мы вчера увидели все, что произошло со Степаном Латыповым, для которого, в принципе, смерть оказалась единственным выходом из данной ситуации. То есть человека настолько сломали в местах заключения, что он выбрал, лучше уж я умру, чем буду вот это все терпеть. Это продолжается до сих пор. Степан verscheen deze week in de rechtbank. Ook hij moest meer dan een jaar wachten op de behandeling van zijn zaak. Stepan had zichtbare verwondingen. Zijn hand zat in verband. In september werd hij opgepakt. Stepan probeert te voorkomen dat een muurschildering wordt weggehaald. En dat komt hem duur te staan.
De witte Russische autoriteiten verwijten Stepan verzet bij arrestatie en verstoring van de openbare orde. Daarnaast is hem ook nog fraude ten laste gelegd. Deze week werd zijn zaak behandeld en toen gebeurde dit. Stepan steekt zichzelf met een pen in zijn keel. Hij wil zelfmoord plegen. Kort daarvoor zegt hij dat de politie dreigt zijn familie en buren te vervolgen als hij geen schuld bekent. De afgelopen maanden in de gevangenis waren een hel, vertelt hij. En daarna steekt hij zichzelf neer. Stepan overleeft zijn zelfmoordpoging. Na behandeling in het ziekenhuis is hij weer teruggebracht naar het detentiecentrum. In hetzelfde centrum als Stepan zit Artyom Boyarsky. Midden in Minsk, aan de Volodarskystraat, staat het centrum waar zo'n 114 politiek gevangenen in voorlopige hechtenis zitten. Я Боярский Артём Юрьевич. Год рождения 18.06.2001. Он там очень бледный и очень плохо выглядит, и видно, что он очень напуган. И он, в общем-то, как теперь мы знаем, когда он это говорил на камеру, он был избит. We spreken met zijn moeder. Hij is 19 jaar oud als hij van zijn bed wordt gelicht, omdat hij de wit-rood-witte vlag van de oppositie uit zijn raam zou hangen. Он был сначала задержан 24 марта, вот с 24 марта. Но он не вывешивал флаг. Ребята говорят, что у них флага в комнате не было. Они не вывешивали флаг. 18 april zou hij weer vrijkomen. Maar twee dagen eerder krijgen zijn ouders een telefoontje. De autoriteiten verwijten hem in een nieuwe aanklacht extremisme. Hij zou een eigen nieuwskanaal op Telegram beheren. Artyom was een slimme student. Zijn moeder laat zien dat hij diverse beurzen en olympiades heeft gewonnen. Vorig jaar weigerde hij een presidentiële beurs, omdat hij geen geschenk wilde aannemen van deze president. Veel meer studenten deden dat. Задержан сотрудниками МВД за то, что являюсь администратором экстремистского телеграм-канала «Моя Краина Беларусь» и экстремистского чата «Моя Краина Беларусь» численностью 7700 человек. Очень тяжелый это был момент, когда мы в первый раз увидели это видео. Впечатление было очень тяжелое, потому что понятно было, что просто так ребенок бы не оговорил себя. И чтобы заставить такое говорить на камеру, нужно было как-то воздействовать или очень сильно психологически, или физически. По жизни являюсь геем, являюсь студентом химического факультета БГУ. Вину свою признаю и раскаиваюсь. И я сначала думала, что, наверное, психологически на него давили. А потом, когда он в первый раз встретился с адвокатом, оказалось, что его избивали, чтобы заставить записать это видео. Конечно, это очень тяжелые переживания были. И стараемся делать все возможное, чтобы его морально поддержать. Пишем письма, стараемся передавать передачи. Dank jullie wel voor alle pakketjes. Ik ben iedereen dankbaar die met mij meegeleefd heeft en geholpen heeft. De zalm vond ik heel lekker en natuurlijk waren de chocoladerepen ook heerlijk. Что очень скучает по дому, очень скучает по своей семье. Очень скучает по своим друзьям, скучает по учебе. Ты понимаешь, что ты ничего сделать не можешь, что ребенок твой сейчас беззащитен совершенно. Zalig Pasen, Christus is waarlijk opgestaan en is echt verrezen. Ik mis jullie en ik hou van jullie. Artyom zit nu al 6 maanden in voorlopige hechtenis en is in afwachting van de uitkomst van zijn strafzaak. Hem hangt 7 jaar celstraf boven het hoofd. Igor, Stepan en Artyom. Ze zitten alle drie achter hoge muren en weten niet wat de Wit-Russische rechter straks voor zijn petto heeft. Anders is dat bij Vitold Ashurak. Hij kreeg al wel een straf opgelegd van de rechter. 5 jaar, omdat hij meedeed aan de anti-regeringsprotesten. En wie zijn straf weet, moet door naar een van de Wit-Russische strafkampen. Normaal gesproken zitten gevangenen met meerdere mannen op een kamer, maar deze beelden werden vorige week vrijgegeven.
Het lijkt alsof hij op dat moment in een isoleercel zit. Nadat hij de eerste keer valt, wordt hij weer opgelapt, maar niet onderzocht. Hij krijgt een verband om zijn hoofd. Daarna valt hij weer. Deze beelden werden vrijgegeven om te bewijzen dat Vitold een hartaanval zou hebben gekregen. Maar hartproblemen heeft hij nooit gehad, zegt zijn familie. Deze week werd hij begraven, met in zijn kist de wit-rood-witte vlag van de oppositie. Over hoe het leven precies is in de strafkampen laten de Wit-Russen weinig los. Maar wat we wel weten is dat je er moet werken, lang werken. Zo zijn er kampen waar je voor 2 euro per maand elke dag moet naaien, horen we van een advocaat die politiek gevangenen in Wit-Rusland bijstaat. Of ze kunnen studeren. En dat geldt ook voor Sofia, 18 is ze. Zij zit in een strafkamp in Gomel, maar kreeg een extra straf opgelegd. Deze week zat ze in isolatie. Hiervoor wordt Sofia vorig jaar opgepakt. Ze mag dan voor het eerst stemmen. En als Lukashenko zichzelf als winnaar kroont, is Sofia ontdaan. Ze gaat de straat op. Ze schrijft een paar beledigende leuzen op een afzetting en wordt opgepakt. Зачем вы это делали? Чтобы высказать свою неприязнь к нашему власти. Sofia komt eerst in voorarrest in Jordina. Daar wordt ze veroordeeld tot 2 jaar strafkamp in Gomel. En daar zit ze nu. То есть она мне написала в письме, что здесь лучше, чем Жодина. Но что-то случилось, ну, наверное, непредвиденное с ее точки зрения, к чему она была не готова, что вызвало, может быть, излишнюю ее эмоциональную реакцию или несогласие с какими-то условиями внезапно возникшими. Я... Sindsdien zit Sofia opgesloten in een isoleercel. Hoe het daar met haar gaat, weet haar moeder niet. Al het contact met de buitenwereld wordt verboden. En dus kan haar moeder niets anders dan brieven schrijven en hopen dat Sofia ze ontvangt als ze de isoleercel weer uit mag. Ook maakt ze pakketjes. Maximaal 4 keer per jaar mag ze er een opsturen. Het hele rechtssysteem in Wit-Rusland is gebouwd om het terreurbewind van Lukashenko in stand te houden. Geen enkele verdachte die wordt voorgeleid heeft de illusie dat hij de dans kan ontspringen. Soms hebben ze geluk en staan ze na korte tijd weer op straat. Anderen zien dat de aanklacht verzwaard wordt en worden voor jaren weggestopt achter hoge muren. Hoeveel Wit-Russen dit nog te wachten staat, dat is de vraag.